Maar de Bouwmeester, de wereldkampioenschap in Krekt West. Hoe is je stoel waarom deze week? Ja, wat teleurstellend. Gewoon heel hoop leerd, maar ja, WK doe je eigenlijk mooi om te winnen en ik wil hem echt wel winnen. Ik heb mezelf net een realistische kans om hier net lang van tevoren te wijzen en me goed voor te bereiden. Maar ja, ik baal best wel van, want ik heb best wel veel hoop fouten maken en net op minimale niveau presteerd. Dus ik had het zeker net verdienen om te winnen, maar hopelijk van het zin met beter. Ik kan me nog herinneren dat zoiets was van ja, de Olympische Spelen, dat is het doel en dat is het dus nog steeds. Maar ik kan me nog herinneren van ik wil het eigenlijk combineren met het domineren van deze sport. Ja. Dat ze al je bang van me binnen. Is dat het gevoel nog altijd dat ze dat binnen? Nee, zeker net eigenlijk. Wat voor mij nou best wel moeilijk is dat wij in Weymouth willen winnen. En Weymouth is een apart iets en nu is hele fysiek en al het hele programma instelt op Weymouth. En nou de laatste 4 evenementen die ik gewoon had, die ben ik gewoon best wel apart west, is maar qua hier altijd vlak wetter. En ja, je hebt net op mijn sterkste punten. Dus wat dat betreft zie ik wel redelijk goed nog. Dat is nu niveau ik omheen gekomen, dat ik steeds ik nog in deze omstandigheden mag komen. Maar ja, in Weymouth hoop ik wel echt dat mijn topkwaliteiten naar boven komen. Ja, maar hoe denk je dat die concurrenten die op dit staat nou joggen dan? Ja, weet ik eigenlijk niet. Ik heb je echt net voor interesseren. Je bent helemaal niet mee bezig, hè? Nee. Nee, natuurlijk wil je winnen en je wordt op zich, ja, de eerste wedstrijd weer echt jammer, maar ja, je moet net op in je wedstrijd uitkomen, want het hele weekend weer net heel erg top. Maar ja, ik heb wel zin om naar Weymouth te gaan, naar de golfen en ik focus op mezelf en ik ga vol gas aan en dan zullen we zien wie uiteindelijk de allerbeste is. Ja, al die wedstrijden, al wist een Wereldcup wedstrijd hier of hier dit wereldkampioenschap, die ben al hier net te vergelijken met dat evenement aanstellen in Weymouth. Nee, het liefst wil je natuurlijk alles en altijd. Maar ja, blijkbaar zit ik nog net op een niveau om alles te winnen. Dus ja, dan moet je maar de enigste winnen die de recht aan doet. Ja. Toch is nevens mij die status wel verloren. Hè? Je bent dan wereldkampioen geworden. Nevens mij mag ik wel hard zitten als een bekende Nederlander worden mist. Ja, weet ik net dat ik graag nog wereldkampioen worden. Maar ja, precies. En ik hoop wel dat ik van Simmer op mijn beste niveau naar voren kom. En ik heb wel zin in eindelijk weer golfen, want we gaan al 4 evenementen gehad met vlak wetten. We hebben golfen de specialiteit binnen, dus ik kan het wachten om weer terug te wijzen op golfen. Weer echt de techniek, echt weer partner spelen. Ja. Nee, maar merk je toch dat je als een oorleving krijgen haast? Nou, net heel erg eigenlijk. Het is nog steeds hetzelfde team. Is maar altijd maar Jury in de fitness, altijd maar Mark en Claire op het wetter. Altijd hetzelfde team om je heen en daarin, daaruit. Dus nee, het is alleen eens met wetter en mijn boord eigenlijk. Ja. Ja, ik denk misschien omdat als die vooral helder dus meer maar in kop de televisie, haast meer reclames en sponsoring en dergelijke, ik neem maar op. Ja. Ik denk dat misschien merkt dat het al verloren is, maar eigenlijk zit ze altijd in de bloedlaan, dus merkt daar niks van. Nee, daar merkt net zoveel van. En natuurlijk, ja, de publiciteit en sponsoren, dat is wel handig om het beste optimale programma te trainen, te doen. Dus daar ben ik wel heel erg dankbaar voor. Maar ja, je dacht gewoon op het ziel en je wil gewoon alle wedstrijden winnen. En ja, Mark doet steeds, het is een ervaringssport en als 23-jarige is je die al een stuk harder binnen. Ja, hij zei, dan kom je snel en dan te kwaad. Maar ik leerde dat nooit. Maar nou ja, ze zien hoe die Weymouth gaat. Ik heb me goed voorbereid. Oude 4 jaar op Weymouth, dus hopelijk luidt het er net aan. Ja, altijd maar op paard, maar vooral met Mark, hè? Mark Lillian, die coach, de Engelse coach. Ja. Hoe is dat eigenlijk? Altijd een masje 12 meer voort eigenlijk? Ja, ik denk dat we staan 300 dagen per jaar voort binnen. Ja, het is gewoon leven en litten leven. En ik denk dat Mark, ja, daar heb ik echt een super goeie aan en ik heb heel veel respect voor hem. En ik denk ook als nog mij, hij respecteert dat ik altijd het werkje, ja, je kent elkaar terug en terug. En je moet gewoon net vol mening hebben, gewoon in het ego wat echt belangrijk is. Ja, hoe is die relatie eigenlijk dan? Hoe maakt dat zien? Is dat een soort van vriendschappelijke relatie of is het echt pupil-trainer of is het misschien wel een soort van tweedeheid of zo? Nou, het is heel verschillend eigenlijk. Hij heeft verschillende rollen, want in principe is hij gewoon een trainer en een coach. Is maar. Nou hebben wij wel meer een open samenwerking. Weet ik meer hoe lezen is, dus maar. Maar ja, ik kan super goed met hem opzetten en daar hebben we wel geluk mee, denk ik. Dus ik zou echt samen met hem ja, gewoon daar de stad in gaan en leuke dingen doen. Dus wat dat betreft hebben we echt geluk. Ja. Maar nee, ik heb Marie en Hyde en hij is wel gewoon echt te trainen. Maar het is mooi dat we zelf zitten kennen, want dat maakt het wel een stuk makkelijker. Ja, is dat denk ik een man die
hard bij lucht de kist? Ja, zeker weten. En ik loop best wel als je zelf vol op paard bent. En dan moet je gewoon, is eerlijkheid en openheid erg belangrijk, denk ik. Want hij moet weten wat er in mij omgaat en ik moet weten wat met hem. Dus ja, ik ben best wel eerlijk en je kinderen zijn man terug en terug. Maar ja, dat is zeker wel erg belangrijk. Ja, ja. Hast ik een relatie nou, hè? Ben Ainsley. Hij is meervoudig wereldkampioen. Meervoudig Olympisch kampioen. Ik 3 keer, leuk keer. 3 keer goud. 1 keer zilver. Klopt. Ja. Helpt dat die ik bij het zien? Praat je er eigenlijk om naartoe? Ja, soms wel, soms net. Maar in principe heb ik gewoon zijn eigen campagnes en hij dat zien ding en ik mijn ding. En ja, soms is natuurlijk hij is zo oppermachtig. En dat is eigenlijk wat ik wil bereiken. Maar ja, hij zit natuurlijk in een heel andere fase van zijn carrière. Dus soms is het wel frustrerend. Het is maar dat het mij nog net lukt. Maar ja, hij doet het super goed en hij verzint het echt heel erg. Ja, maar delen jullie hem dan ik zielkennis ook hoor? Je had direct tips of had hij die eigenlijk nooit zielen? Nee, net zo heel vol eigenlijk. Tuurlijk ga je het wel zo, maar in principe let ook wel op mijn rust. En altijd als ik iets weet wil, natuurlijk ik het hem altijd vregen. Maar ja, het is heel erg die eigen ding eigenlijk, die eigen techniek. En in de lezer is natuurlijk echt wat verloren sinds toen hij erin zit. Ja, dat heeft wel een grote naam in Engeland. Maar ik bedoel, maar een vergelijkje bij de Tiger Woods van Engeland, denk ik, of net? Ja, zeker weten. Ja, maar het zien is natuurlijk wat door. Want dan is natuurlijk kijk, die Michael Phelps, dat is natuurlijk echt een held in het zwem. Die wint 8 keer goud. Maar ja, dat is niet in Olympische Spelen. En bij het zien kun je maar 1 keer goud winnen per Olympische Spelen. Dus hij zit gewoon al 16 jaar aan de top. Of 20 jaar eigenlijk. Dus ja, daar kun je alleen maar respect voor hebben. En dat is zeker gelijkwaardig met ik denk maar een Usain Bolt of met een Tiger Woods. Ja. Nou, als je de Olympische vak ontvangen maar als hij voor het eerst in Engeland komt, dat is wel speciaal. Ja, dat is een heel eer voor hem. Ja, zeker weten. Ja, kan je je voorstellen. Dus nou op dit moment nog één doel. Hoe zou de weekend eruit voor jou? Nou, ik ben nu 2 dagen thuis en nu is het eigenlijk constant in Engeland, constant in Weymouth. Ja, we hebben straks nog een World Cup op de Olympische Wetten. Dus dat is een goede training eigenlijk om te zien hoe het nou eigenlijk gaat. En dan is het trainen en ervaringen op dan zien hoe de wind is. En ja, weer helemaal onpassen aan Weymouth. Ja, dus dan nog even kwart naar Heitemem. Ja, even snel alle kleren wasken en naar je kleren inpakken en dan weer terug. Ja, in 1 keer terug naar Engeland en dan alleen nog maar het ene doel bezig. Ja, zeker weten. We winnen eigenlijk alles. Alles is ingesteld op het enige doel. En wat dat betreft, omdat ik hier is maar helemaal uit het niks in ben gegaan. Maar 2 dagen van tevoren, je voorbereiding, had dat echt mijn sterktes en mijn zwaktes heel erg laten zien. Dus wat dat betreft is het echt een heel goede training geweest. En het is nooit tijd om de zwaktes heel goed aan te werken en zorgen dat ik gewoon de allerbeste ben in deze simmen. Het is zin in? Ja, zeker weten. Het is echt zat teleurstellend. Het is echt saai irritant als je net zou zielen als je willen zielen. Maar ja, het is wel een goede motivatie om tot het heen. En, het gebeurt echt net weer. Is de minhoer, hè, verliezen? Ja, nee, verliezen is echt het allerslechtste. Het is echt, nee, er is niks aan. Succes hierom. Dankjewel.